we zijn hier in Jas Waterworld. Hallo iedereen, welkom bij deze nieuwe vlog van Upside Down. Zoals je ziet, we zijn hier vandaag in Jas Waterworld. En we mogen hier filmen. Ik ben fucking hype. Jullie zien, het ziet er een beetje belachelijk uit. Maar we mogen filmen. Dit is de plattegrond van vandaag. Jullie zien het, er staat wel een mooi aanbod aan attracties. We zullen hier direct beginnen met een achtbaan, de Bandit Bomber. Ja, ik ben wel benieuwd. Dat is eigenlijk een Vekoma Family Coaster, maar ja, met waterkolom. Oh, de eerste rit van de dag, Bandit Bomber. Ja, ben ik ben echt wel hype. Ik ook. Zijn met een priestakje. Bandit Bomber, ik denk als je nog water pakt. Heel benieuwd. Ja, maar gewoon voorkomen als een spannend family coaster is dit, maar met totale effectjes. Waarom net een apart type is, qua klassificatie, geen idee, maar ja goed. Amai. Ja, ja, chic, chic. Amai, amai. Oh. Oh my god. Heel nice. Vette views. Oh wat, twee lifthills? Twee lifthills, ja, ik hoor niet. Ja, de eerste was wel een redelijk kleine lifthill, deze ook, maar ja, als er twee zijn, is er wel. Wel, look, look. Oh nee, zelfs komt de bombing zone. Oh nee. We kunnen dat worden. Oh nee. Wow. Wow. Oh my god, ik ben echt blij. Oh wow, chic. Amai. En hier harde remmen. Nog een kleine drop. Oh, geen airtime. Maar wel verrassend leuk. En voilà. En hier zijn we. Ja, echt wel een verrassend toffe achtbaan eigenlijk. Bandit Bomber, eigenlijk een Vekoma Suspended Family Coaster is het. Waarom net een ander type is, geen idee. Maar wel echt een heel leuke baan. Twee lifthills, leuke valletjes, heel mooie scenery. Ja, wel een heel leuk baantje. En nu gaan we de eerste glijbaan doen, Dabama. Ja, de views die je hebt zijn, zoals je ziet, heel, heel mooi. Ook met de achtbaan, rotswerk, prachtig. Oh, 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 dat water. Ja, ik heb de tweede. Fantastisch. Ja, echt een sick. Oh my, wat een top ding. En nu de volgende Falcons Fly. Zijn al heel mooi. Let's go. Jij kunt erop. Oh, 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 en Falcons Vallei of Dawama. Dat was een goede glijbaan, veel airtime momenten en een leuke drops. Dus, maar Dawama was beter, vond ik. Ja, dat was beter. Nu gaan we Liwa Loop doen, ik ben heel benieuwd. 3, 2, 1. En wat vonden we van de Liwa Loop?
Eerste looping slide. Ja, dat was mijn eerste looping slide. Ik had wel een drop slide gedaan, maar ik vond het echt nice, een leuke ervaring. Speciaal met die looping, dat vertraagt je zo'n beetje. Maar we zijn er doorgeraakt. Ja. Geen lazy river bij ons, een walking river. Ja, een nieuwe attractie hier. Ja, ja. Oh ja. Oh, fantastisch. Spuit op mij. Spuit op mij. Oh ja. Deze glijbaan hier, dat is echt mijn favoriet hier, dat Damawa. Een van de beste slides dat ik ooit gedaan heb. De volgende attractie is dit, een 5D cinema. Dat is heel uniek. Ja, de cinema 5D was eigenlijk, ja... Het was wel wat watereffecten zoals ik al wist, maar minder dan verwacht. Dus eigenlijk, het was leuk, maar niet super leuk vond ik. De zaal liep ook onder water, maar... Ja, buiten dat waren er niet super veel effecten, dus ja, matige attractie. Nu is het tijd voor de slitter slides. Oh, hier kijk ik heel naar uit, die zijn heel mooi. Sepp is daar heel aan het struggelen met de band, maar ja, mijn voeten zijn echt aan het doodgaan toch. De speedball beginnen we mee. Woehoe! Amai, het is hier warm in de tubus. Woehoe! Ja, een ball slide. Ja, leuk. Ja, heel leuk. Oh nee, we gaan erachter wel zien. Oh nee, toch niet. Toch niet. Ja, het is een lekker speciaal. Maar ja, de speedball lukt een leeuwbaar tot het toe. Ja, daar gaan we, daar gaan we. En wat vond je van de speedball? Ja, ik vond hem wel nice. Ja, leuk, ik had niet verwacht dat er een bol ging zijn, ook al zit het in de naam. En nu de volgende glijbaan, de superfast. En Seppe riep veel, dus waarschijnlijk is die superfast. Wow, what the fuck? Wow! Wee! Wow! Oh, nice! Wee! Oh, leuk! Voilà, na de speedfast of zo gaan we op de twist and turns. Heel benieuwd. Ja, ik doe de glijbanen snel achter elkaar, omdat dat gewoon makkelijk is voor jullie. Om ook alles achter elkaar te zien. Maar het is hier warm. Wow! Oh! Even een tonker. Oh, een beetje water. Oh, dat is wel leuk, zo'n stukje buiten. Ja, dat is heel leuk. En nu nog een drop. En door de slangenmond. Hoppa! Nu doen we de crazy effect. Of ja, dat is eigenlijk niet de naam. We zijn al heel snel de naam verkeerd van wat dat er gebeurt. Maar ja, goed. Ik weet de naam niet. Ik denk dat het fucking warm is. Maar. Warme buis. Crazy effect, ja ja. Maar ja, we zijn er al. Oh, dat is met die double drop. Oh, dat is wel leuk. Dat ging echt uit. Maar wel een leuke double drop. Ja, nu de snake style. Nu is dat de juiste naam. Ja, ik ben benieuwd. Ja, weer 50 graden hier in de buis. Zoals altijd. Ja, maar echt 50 graden. Maar. Oh. Een mooie drop. En hier was tegen de skim out. Ja. Ja, leuk, leuk. En nu de beste als laatste, daar de paarse glijbaan. Daar ben ik ook het meeste hype voor. Daar zie je ook Flying Aces. En daar zijn de ook construction update aan het doen van een heel nieuw gebied in het park. Ik zie daar al zo'n dikke tube, kun je dat noemen. Dus dit is surprise. Oh, bij deze ben ik heel benieuwd. Dat is die waarschijnlijk de beste glijbaan. Dat is hier natuurlijk 100 graan. Oh nee. Dat ziet er ook niks, hè. Oh nee. Oh, what the fuck? Wow! Wow! Oh, achteruit! Oh nee. Oh, dat is heel chic. Wow! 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 Amai, dat is chic. Heel nice. En dan nu nog een. Wow. Woe. Oh,
Nee man, dat is de beste van alles hè. Ja, nu hebben we de 6 slitterglijbanen gedaan. Ja, wat vond ik ervan? De hele laatste slitter surprise was heel goed. De boom was ook wel nog leuk. Dan die 3 in het min, maar zo redelijk hetzelfde eigenlijk alle 3. Maar al bij jou 6 toffe glijbaantjes met band, dus ja, wel tof. Toch een slusje kocht. Ja, ja, redelijk duur wel. En lekker. 10 euro. Ja, het is lekker, maar ik heb er al betere gehad. Ja, dat was een hele goede glijbaan. We gaan nu voor de 3e keer aan doen. Dus ja, hele toffe baan dit. And here we go! Oh, we gaan nu een keer de Alraha River doen. Een beetje laserbutje. Oh, zalig genieten. Het is ook zalig, hè? Andere mensen nat maken. Oh, dank je. Een heel mooi zicht hier ook. Op de mattenglijbaan, de slitter slides en dan op de drop slides. En hier met de hekken socket support hier. Kijk daar, jullie zien het klein, een nieuwe glijbaan die nog komt in construction. Heel nice. En daar ook een hele toren voor de construction. We gaan nu de volgende doen, dat Hamloel Hunt. Ben ook wel benieuwd naar deze. Oh nee. Ja, die viel eigenlijk nog goed mee. Toffe achtbaan, de Hamloel Loop. Ja, ik weet het allemaal niet meer. En nu doen we de laatste glijbaan hier, de Jabbel Drop. Ah ja, met de hekken socket support hier. Ah, yes. Voilà, de Jabbel Drop heb ik nu ook gedaan, dus de 2 kamikaze glijbaan zijn gedaan. De blauwe was wel beter vond ik. De groene had je wel een stijlere afdaling in de hand, dat was wel even wow. Maar ja, de blauwe is wel beter met die airtime hill erin. En opeens, zoals jullie zien, ja, staan we buiten. Dit is het einde van het dagje Jas Waterworld. Ja, wat vond ik ervan? Dat was echt een heel leuk waterpark. Blijkbaar is Aquaventure, die we later deze trip gaan doen, nog veel beter. Daar komt er waarschijnlijk wel geen POV's van. Ik vond hier echt wel geweldig. Echt een heel goed waterpark. Zeker de... Ja, die hoge glijbaan en dan die trechter waren heel goed. Stay upside down.